Wel, hörst du mal her, dat erst von der Dezember der 8. Schneidbüten sehr fein. Ich habe jetzt den ganzen Hof aufgeschraubt. Und 16 Grad kalt von der, das ist ja nur kalt, Celsius und ja noch. So, ich dachte, ich würde was essen mehr. Ich habe die letzte gewesen, weil ich den Brisket backen und wie Rindfleisch backen. Und ich habe noch was übergeholt. Und nu will ich da was mehr und was nazig float das. Dat zijn kartertjes, die een beetje vlees nemen, die dat oprollen, die dat broden en dan met rundstop eten. Peperzout schmeckt sehr schön. Dat kan je ook merken met Hühnerfleisch oder Schweinfleisch, wat immer Fleisch je haben. Nu ter helge deel, Weihnachten, sehr fertig wat deel eten gemerkt, nu blijft fertig Fleisch über. Verschiedenste Fleisch. Es sieht gleich Turkey, Kühnfleisch, Babo, Hühnerfleisch, Schweinsfleisch, wat immer je voor vlees haben. Dat ga je oprollen en zo'n tortillas. En dan broodje en dan door met grünspie. Schmeckt sehr schön. En dat kan je ook afvrieren. Dat deed bloos de tortillas de oprollen met het vlees. En dan in de lucht nemen. Die lucht de proben er nog uit. Met vacuum pakken. En dan ga je afvrieren. Hier neem je die eruit. En dan die opduwen. En dan broodje gedaan. En dan ga je ongas. Dat is merig. Zo, dat is wat ik van der wil merken. En dat kook je gleich dort. Dit is mijn, ik heb al een beetje video gemerkt, hoe ik zo'n tortillas met vlees broden. En nu moet je plus weten dat je kan het van ergens vlees overblijfsel meer. Dit is ook wat ik van jou heb met overblijfsel. Zo, gewoon wezen en kook je gleich dort. Dankzij. Du, kijk mal, hier hebben we wat tortillas, die hebben van der frisch gekauft. Dat zijn CT Foods. Hier in Winkler, Manitoba, kan we Meerweg immer frisch kopen. En hier hebben we dan dat vlees wat we aan brisket. Dat rindvlees wat we laatst hadden 8 Stunden gebakt. We hebben nog wat overgehouden, nu willen we ons daarvan wat meer en dat naast zich flautas. Eins genannte taquitos. So. Nu wil ik weten wat we dat doen. Nu willen we ons dit vlees een beetje opwarmen en dan gaan we dat fijn innemen. Dat zo in een traan, dat naast de carne de cebrada met een fijn streelje vlees. Kijk mal, hier hebben we een groepje water. Hier hebben we een lagerkam. Daar we dat vlees erin. Daar we dat een stukje laten dampen, naar steam. Dan kijkt al dat je smaakt en niet ruikt, dan blijft dat schijnen. Waar we vielleicht een halve stunde steam dampen, maar dat fijn warm is, dan pult zich dat fijn in, dat naast zich shredded beef. Dat is een streelje rindvlees. Ja. Ja, dan doen we de tortillas hier een paar seconden opwarmen. Die zijn ganz frisch van der gemerkt, maar die zijn al een beetje afgekoeld, wenn het buiten zo koud is. En dan rollen ze zich beter op. En thuis doen we dat met een microwave tussen 2 schijven, 2 tortillas op eenmaal, 15 Sekunden. Schafft sehr krachtig opwarmen, dan rollen ze zich sehr fijn op. En dan doen we die hier in een handje opnemen, dus het staat. Blijven de fijn warm, sehr schön. Nu kijk je mal, dit vlees hebben we hier nu voor 10 minuten laten steam, dampen. Dat is dat rindvlees, wat ze naam brisket, die kijk je mal. Nu doen we dat ganze in een peel. Oh, ik smaak dat smaakt maar zeer schön. Nu doen we dat ganze in een peel. En dan gaan we dat oprollen in de tortillas. Voor het wezen. Oké, dan wil ik u weten waar we flautas merken. Hier hebben we de fijne, frische, warme tortillas. En dan kan je zijn die stripen van de tortillas en dan met den zwachten, deze zwachten al je op. Waar we hier met vlees nemen. In Mexikaner doen niet te schrikkelijk veel. We worden ook niet. Dat is waar ik dat gewend zijn. En dan rollen we die zeer eng op. Du krijgt het dat, check hem al. En dan doen we die hier zo'n ploot nemen, maar dat die val naar afgedraaid. En zoals ik al zei, wanneer je thuis tortillas hebt, die gaan even vroeger, die niet ganz frisch zijn, doe je het, ik wil je het maar wijzen. Ga je glas schieven, dan doe je 2 tortillas. Dus dit en de tortillas en de schieven nemen, dan nog een erover. Dan doe je de microwave neerzetten voor about 15, 18 Sekunden. Dan zijn die krakt zo weg als een frische.
Ja, en nu kijk je maar, nu hebben we dit alles dit merken. Dat zijn kleine flautas, namen ze die. Fluit. Dat is een fluit wat ze spelen, een muziek. Maar ja, dit is zo'n streeljetvlees, shredded beef. Carne de cebrada de res. Ja, dan hebben we alles tot oprollen. En dan hebben we een wat broden, tonkas. Waar je een beetje wat dat zit. En wenn je dort nicht genug Fleisch hast, dann ein bisschen mehr. Ich sage, das gewahrt so wenig Fleisch ist das, aber immer haben. Nu wou die alles dort taubral, dat jij nog een beetje schijn. Maar ik weet zeggen, van jou wou we zeer schijn in de ovenkast gaan. Ja, kijk maar dat. Krijg de stad waar die alle taubral en dan doe je bij aan een beetje een handdoek geven, dat je niet uitreden is, dan rieten die eentje maar op. Ja, doe je een beetje zo hier dagen. Nu wou die alles dort voll stappen. Dankzij. En weet je, wanneer je dan een beetje het vlees raam, je gaat op een paar tortillas, dan neem je daar een tortillas, dan doe je een klein beetje kruis, een beetje vast neer pakken, dan rol je dat op, dan heb je een beetje zo'n opgerolde quesadillas. Dan doe je bijna een beetje toe eten, ik leid dat, je vielleicht niet moet vlees maken, krijg je dat, check. Een beetje vast neer, en die één toe pakken. We hebben die ook oproeden, en daar gaan we ovenkast eten. Woehoe! Oké, dan hebben we hier een pan vaat. Uit het vaat, merk we het fijn uit. En dan leggen we die flautas tussenin met die noot en maar zo raufgedraaid. Krijg je stot. Ik kan hier een beetje een lange reep eenmaal nemen, want het vaat is fijn uit is. Zoals zij krijgt. Ja, die worden zo veel op eenmaal. En dan we die met bruin zijn, dan draaien we die al een beetje even. Ik wil je wijzen. Zoals je zien kan, je hebt al veel rondgedraaid. Ja, die vangt dan zeer smak bruin te loten. Krijg zo, we hebben alle smak bruin broden en dan gaan we eten. Dat kan je nog helemaal zien. Nu brood we hier alle smak bruin rondom. Je darf niet zoveel op eenmaal doen, wat je niet wil. Maar doe nog wat bruin je die wel. Ik leg daar een beetje fijn bruin, dat die knusperig zijn. Kan je die allemaal aandraaien, dat die smak bruin knusperig zijn. Zeer schijn. Nou, we gaan mal checken wat het zit. Hier hebben we 24 taquitos. Zeer schijn. Maar flautas. En weet je, wat er zo'n mensen mag zijn, waar het niet gelegen je brood te gaan en vaat. Wat je dan doet, is dan doe je in de ploot neerleggen. Doe je vielleicht een klein beetje met butter bepenselen. Met het butter en met schmutz. Zeer weinig. Dan doe je de baken en de bak wat de fijn bruin zijn. Dat schaft ook zeer fijn. Nou ja, dan werden we ons hier maar een beetje een fijne schieberuit meer aan het ovenkast. Hier zijn onze taquitos, die flautas. Zo fijn rustje brood. Zoals ik zei, want je doet niet gelijk naar je brood, dan doe je de baken. Dat schaft ook zeer fijn. Ja, krijg je staat. En hier hebben we ons guacamole. Wie zijn nu uit zum eten? Wat leuk je daarvan? En zoals ik zei, je kan zo'n vlees brokken als je wil. Ewa bliefsel. Nou ja dan, zoals ik immer zei, wel we zeer dankbaar zijn dat ons God ons wat gezien heeft. En van als ik hier kom, dan wil ik ganze hof waar wit gesniet. En weet je wat ik dan denk? Dan denk ik zo rood als mijn zinden zijn en zo zwart als de zinden zijn. Jezus is gekomen om onze zinden alle wegwaschen, zo wit als sneeuw. Krijgen wo we gewaar zijn, wat we doen im Leben haben, grote zinden oder nicht. Gott heeft die alle weggewaschen, met zijn zin wat hij gezegd heeft. Deze Weihnachten, want Jezus gekomen is, waar we zijn Geburtstag vieren. En dat is het grootste geschenk wat Jezus is in deze wereld meegekomen zou. En ik ben ook dankbaar voor jullie alle. Dankbaar voor het leven. Vele doen nog niet meer. En ik ben zeer dankbaar voor alles wat God ons iedere dag met zegen deed. Zo, nu willen we eten. Hier hebben we wat we namen flautas, of taquitos. Nu willen we die maar smaken.
Dus ik zei, die kan je merken met ergens wat vlees, waar je gaat vlees even gehouden, over de hele dag, of whatever het is, schmeckt alles schijn. So. Hier hebben we ons Coca-Cola, hier hebben we een beetje zout. En het eerste, wat ik wil zeggen, dat wil we, onze tong war een klein beetje tutteren. En als je zei, wanneer zo'n stukje peperschotensaft aanneemt, dat is pikant, dan zit aan de stierntjes, oder als je zei dat die hier dan ergens wat, zoals firecrackers, dat knalt er ergens wat, ik weet niet. Nog ga ik niet wat je hier doet, maar ik wil het van jou moet smaken, van dat samen de 18 was, dat wil maar zijn. Wat Wat is dit? Maar dat vind ik een bijzondere boedel. Woehoe, ik wil nog helemaal proeven. Dit hier is echt geweldig. Oké, nu is het stil. Nu willen we eten. We hebben dit hier een klein beetje met zout bezalten. Dan zijn bakkelzaan en alles. Hier hebben we ook nog, zoals je zeggen kunnen, een beetje peperschoten. We worden daar ook nog een klein beetje smaken. Oh. En dan is het taquitos. Dus ik zei, wanneer jullie van broden, dat je, dat spritst eenmaal. Dan deed je een klein beetje met wat penselen eraan. Met schmutz, een klein beetje. Dan deed je bakken. Stek 375 graden zo. Fahrenheit. Dan check je door, maar is van brood geworden, draai je een beetje om, die je bespaken. Wat schoof ook zelf in. Maar nu werd het smaken. Ruikt je maar dat. Er zijn zeer fan Reis van buiten of van Bern zeer fan. Ja, en dan hier een beetje citroen, weer een citroen allebei een beetje wat lijks. Even het salut en de bakkelzaan en seppelen. Guacamole. Guacamole er nog een beetje bij ons in afsmeren. Nu hartst de mond dit. Wauw. Als buiten van jouw saus is geen groot koud. Den houdt de buitenloten aftellen. Merk dat ook, wanneer je gaat vlees in je houden. Even de hele deel. Merk flautas, merk tacos. Dat weet je. Dankzij.